leuk en dan gaan we erop. Ja, baby. Ik heb ook een... Hier, kijk. Kijk, oh, schattige kleur. Ja, prima kleur toch? Zij is wel misschien een beetje aan de lange kant voor jou, maar... Oh, nou dat zien we wel. En ik heb een zwarte. Heel goed. Ben je ook klaar voor Evelien? Ja, maar de camera nemen we niet mee. Het dingetje erop zetten. Ramon die zei ook al van, we moeten wel filmpjes komen. Oh ja? Zo Mirjam, hebben we het broodje al? Ja, het broodje is lekker. Dus we gaan nu betalen. En dan gaan we zo naar de buikdanssessie. Ja, en straks met flyers en al. Eten in de bazaar. Een hele mooie tent. Het zijn allemaal, zoals je op de muur kan zien, zijn het allemaal tegels. Eigenlijk de hele